Kom op. Ik schrok wel een beetje van mijn gewicht. Echt, goed hè? Op dit moment is een heel slecht idee. 6 maanden geleden begonnen we aan een nieuwe uitdaging. Verlegden we onze grenzen en overtroffen we onze verwachtingen. De volgende missie? Wielerprof worden. We starten onze eigen wielerploeg en beginnen in de kelderklasse van het wielrennen. Maar ik vind het wel een beetje eng. Ja, ik heb wel de wens om een wedstrijd te winnen. Oh. Alleen ik heb gewoon echt geen flauw idee hoe realistisch dat is. We gaan de komende jaren leven als een prof en gaan op jacht naar het hoogste haalbare. Voor mij het ultieme zou zijn als we ooit met ons eigen team aan de start kunnen staan van de Ronde van Vlaanderen. Dat zou de cirkel wel rondmaken. En jij kunt onze meesterknecht worden. Want samen zetten we de fietswereld op zijn kop. Welkom bij Tour de Tietema Cycling Team. De eerste stap. De volgende boodschap is volledig vrijwillig. Bij 20.000 likes dan ga ik een wielerkoers rijden. Het idee is om wedstrijden te gaan rijden op amateurniveau. En hoort fietsen? Nou, zelfs op het laagste niveau denk ik dat je naar 40 gemiddeld moet. 40? Ja. Nou, jij fietst toch al 25. Dus ja. Voor hoe lang? Rond een uur, anderhalf uur. Ik krijg nu al nachtmerries met het deel dat we met 40 km per uur een bocht afgaan met z'n allen. Het moeilijke aan wedstrijdrijden is dat je niet alles zelf onder controle hebt. Je rijdt natuurlijk met superveel mensen om je heen. Maar ik vind het wel een beetje eng. Ja, dat snap ik. Het is ook heel eng. Ja, ik fiets nu bijna een jaar en op zich gaat het me goed af. Maar ik heb voor mijn gevoel kom ik nu gewoon weer in een totaal nieuwe sport. Het zou eigenlijk een wonder zijn mocht het lukken om een koers uit te rijden aan je eerste koers. Hoe klaar ben je ervoor? Nou, na de Giro hebben we een keer nog voor Serious Request gefietst. Ja. Ja, het is nu februari. Ik kan me mooi bij aansluiten. Hallo, mijn Jensie. Hey Jensie, met Josse. Een wielerteam, dat kost geld. En dus hebben wij sponsoren en budget nodig. En wat voor wielerteam is dat dan? Want ik heb misschien nog wel een paar basismodelletjes of zo. We hebben budget nodig om een ploeg op te zetten. Voor ons materiaal, een fiets, een auto, trainingskampen in het buitenland te gaan doen. En we zaten eraan te denken dat Bingo dan hoofdsponsor wordt. Oké. Ja, en om überhaupt wedstrijden te kunnen rijden, moet je ook startgeld betalen. Ja, we zaten zelf te denken aan 3 auto's. Joost. Wat vind je ervan? Niet heel anoniem. Ploegleider ben je nu. Een soort ploegleider. Ik heb zo'n rekje op het dak nodig. Je zou toeten. En dan ben je er wel. Dan kan je zo de tour in, man, met deze auto. Dat is echt niet normaal, hè? Verder hebben we natuurlijk nodig een tenue. En dus vroegen we op Twitter mensen ons te helpen met het ontwerpen van ons wielertenue. Ja, dat is mijn favoriet tot nu toe. Nou, het is natuurlijk wel heel vet om met de schoonlijn te beginnen. Dus een eigen logo maken, eigen shirts ontwerpen. Want, holy shit. Zo, ik zie heel veel dingen waar ik absoluut niet in wil fietsen. En we hebben best wel lang met elkaar een beetje in discussie, omdat er gewoon zoveel inzendingen kwamen. En ook zoveel verschillende kleuren, geel, blauw. Dan moet ik wel ingrijpen, want ik vind dit wel prachtig. Ik vind dit wel iets hebben. Dat is een klein design. We hebben wel 1000 ontwerpen gezien, maar dit is hem geworden. Ja, dat is een team. Het is wel echt gewoon goed hoor. Kijk dan. Deze kast ziet er echt uit alsof je gewoon de tour gaat doen. Wat is jouw modellenervaring, Jos? Ik kom uit dezelfde provincie als Duitse Jos. Oh. En Bas, wat zijn dit voor shirts dan? Dit zijn de echte meesterknechten shirts. Kijk, gaaf geworden. Ja, dit is wel echt. Ik vind jou, is dat ook wel. Staat jou niet veel, maar deze. Ja, maar een beetje roze, dat doe ik. Ik verkoop waxloop, dat is voor je ketting. Dan loopt je ketting heel soepel. En dan weet deze waxloop. Josse, smeermiddel. En dat heb jij bedacht. Ja. Rat. Heb je ooit zulke clowns voor je camera gehad? Nou, nee. We doen goed mee. Maar is dit een gender reveal party? Of zijn we... Wat gaat het worden? Degene die de sprint een jongetje in. Of een meisje. Nou, ik denk dat we over een weekje of zo er wel zijn. Dat duurt niet lang meer, dat wel. Wij hebben bij Agu, die ook de wielerkleding maakt van Jumbo-Visma, ons hele lichaam opgemeten, al onze maten, zodat we precies in onze wielerkleding passen. Bij die dames vorige week, doe je goed mee? Dus bij jou 2 rollen aan elkaar moeten naaien. 100. Gast. Wat? Je hebt gewoon even de kleding volgens mij. Hey, lekker man. Ja, als ik hier niet meer heb met Devin, dan is dat meedoen voor jou een stuk op als
Yo. Dat is niet wat je wil horen. Zo. Dat hangt er toch ook van af hoe breed je je benen zet? Ja, precies. Ja. Na een zware winter was het even een ellentje, maar ik hoop gedurende het seizoen naar een emmertje af te glijden. Er gaat heel veel af hoor. Ja, ja. Bas, je is te laat. Is te laat. Jos, wat zijn we aan het doen? Ja, wacht op Bas. Hè? Wacht op Bas. De classic. Bas, wat gaan we hier doen? Pietje ophalen. We hebben bescheiden geparkeerd. Penningmeester Josse die heeft Cervelo als fietsersponsor weten te strikken. Dit is hier, Bas. Dit is hem. Ook bescheiden. Aerofiets. The pressure is on. Komt er nog een aan. Dat is voor jou, man. Kijk eens aan zeg. Jij maakt wel gewoon upgrades ieder jaar, hè? Hier moet de wedstrijd mee gewonnen worden, jongens. Devin, hoeveel kilometer heb jij nu gefietst? Ja, ik had natuurlijk sowieso al een nieuwe fiets nodig, omdat ik de oude fiets had weggegeven aan het goede doel. Ja, een nieuwe fiets geeft altijd moraal. En als je dan eentje krijgt, dure aces, elektrisch schakelen. Dit is waar de profs van Jumbo-Visma mee fietsen. Nee, de ambitie is wel gewoon een keer... Weet ik veel. Te finishen met je sprintfiets. Beter kijken hoe de lead-out gaat. En wat gaan we dan precies doen? In eerste instantie ga ik wat dingen opmeten bij je. Dus kijken hoe flexibel je bent. Dus ik kan ergens anders problemen zien in je lichaam. We werden helemaal opgemeten. Er werden plakketjes op onze lichaam geplakt. Zodat ze precies konden zien hoe wij bewogen. Zodat die fiets eigenlijk compleet op maat gemaakt werd. Dat is voor iedereen trouwens een aanrader om te doen, want het kan heel veel blessures voorkomen. Zijn rechterbeen valt heel erg naar binnen. Kan het ook zo gekomen dat ik daardoor aan mijn rechterkant last kreeg bij mijn zadel? Ja, zeker. Josse gaat wel een koersje winnen, denk ik, dit jaar. Oh? Oh. Ja. Josse, wat vind jij er eigenlijk van dat je koers moet gaan rijden? Ik vind dat heel leuk, maar de druk die er nu op komt is wel... ik heb wel de wens om een wedstrijd te winnen. Alleen ik heb gewoon echt geen flauw idee hoe realistisch dat is. Ja. Nee, ik denk, hij heeft best wel gespierde benen, dus ik denk dat hij is best wel snel. En hij zit ook wel stevig op zijn fiets, dus hij kan ook wel... Ik denk dat hij minder bang is dan jou, Devin, als hij in de groep rijdt. Dat denk ik. Dat zijn wel twee aspecten die handig zijn om een koers te winnen. Goed in het peloton en snel aan het einde. Hoor je dit? Ik ga winnen dit jaar. Ik heb gehoord dat er druk op staat. Lijkt me zo mooi, hè? In zo'n boerendorp, helemaal op een weiland. Een eentje. En dat doe ik zo, hè? Geen publiek, maar. Cameraploeg erop. Zie je deze foto al in de krant, zo? Zo'n soort spreekuur, dit, hè? Zo met z'n tweeën voor de. Ja, best spannend, hè? Erbij. Wat gaan we doen vandaag? Een sportmedisch onderzoek. Aan het materiaal zou het dus niet meer liggen. En dus gingen we kijken hoe we er nu fysiek voor stonden. En daarvoor had ik een sportmedische test geregeld op Papendal. En alcohol, gemiddeld 5 tot 10. En nog een pieken? Af en toe een piek omhoog. 5 tot 10 wat? Vatten. Heb je ooit een topsporter gezien met zoveel... Darters. Nou, normaal gesproken komen natuurlijk alleen de echte supersporters op Papendal voor een medische keuring. Een sportmedische test is eigenlijk een algehele keuring van je lichaam. Of dat in goede staat verkeert. En daarbij levert ook hele mooie informatie op basis waarvan je kan gaan trainen. Fantastisch. Hier mist wel wat, hè? Ja, dit is waar ik mijn kruisband heb afgescheurd. Volgens mij zit daar wat speling, of... Ja. Maar eigenlijk is dat wel de reden waarom we begonnen met fietsen. Toen ben ik direct gaan wielrennen, ja. Maar hoe heb je hem afgescheurd? Wat deed je toen? Voetbal. Ja. Ja, dat is steeds een gapend gat in de spitsbepte. De bollen van Zwolle. Ja. Als er iets opviel, was eigenlijk hetgene wat niet veranderd was. En dat nou, al dat vette vreten en met nieuwjaar en al dat alcohol, dat het gewicht nog redelijk stabiel was. Dat was wel een klein wereldwondertje. Oh? Oké. 74,2. Een bescheiden coronakilootje. Hoeveel? 69,7. Ik ben in vorm, jongens. Dat kan ook heel anders lopen. Ik ben echt heel bang. Zwaar, net zo stevig. Zwaar materieel. Hoeveel denk je? Hoeveel was je vorige keer aan het begin naar Vlaanderen? 81, 82. Ik denk nu 86. Ik ben echt bang voor. 86. Eén been. Oh. Dit is wel heftig hoor. Klopt dit? Zeker, 92. Nou, ik schrok wel een beetje van mijn gewicht. Ik wist natuurlijk al wel dat ik gewoon weinig gefietst had en veel thuis gezeten in verband met corona. Wat vind je er zelf van? Nee, ik weet niet zoveel wat ik goed moet zeggen. Had je dit verwacht? Nee, niet echt. Maar toen ik op de weegschaal stond, was dat wel even zo'n besefmomentje van oké, nu moeten we weer echt volle bak aan voor gaan. 91. Wacht, best een beetje gewicht. Dieet?
Nee, zo'n app op je telefoon. Die heet het thuis kwam. Ja, die kwam vaak langs, maar nee. Gaat hij nou echt een andere weegschaal proberen? 92,3. Ik slaap hoger. Wordt hoger. Ik heb thuis bezorgd. Wat gaan we doen? We gaan bloed prikken. Oh, bloed prikken? Ja. Dus wie gaat er als eerst? Ja, ik wel, hè. Ik ga nu. Wat zeg je? Ik ga nu. Bloed prikken is eigenlijk voor iedere profwielrenner echt een heel belangrijk onderdeel. Zowel voor jezelf als voor eventuele dopingcontroles. Maar er is er eentje bij ons die dat niet durft. Lekker op, met de kutcamera. Ja, ik wil leven als een prof, dus dat betekent ook een no-needle policy. Topsporters moeten horen net. Ja. Maar dan binden jullie ze vast of zo? Zoiets, ja. Nee, of we pakken ze met z'n tweeën zeg maar even vast en dan... het moet van de UCI, dus dan moet je het inleveren. Ja. Dus. Het moet van de UCI of zo. Het moet van de UCI. Van de UCI moet het. Nee, ik ga het niet doen nou. Ben je dan flauw? Ja. Echt? Ja, en dan hoe ga ik daarna een test doen? Als ik zeg maar gewoon een beetje half zit te shaken, ga ik door die test daarna alleen maar verpesten. En vervolgens deden we een VO2 max test. Dat is iets anders dan een FTP-test, waarbij je 20 minuten lang zo hard mogelijk fietst. Maar hierbij meet je ook hoe efficiënt je fietst. We hebben eind vorig jaar alle drie corona gehad. 6, doe mee thuis. 5, 4. En dat heeft toen niet zoveel problemen opgeleverd, maar vooral toen ik daarna weer begon met trainen heb ik er wel echt last van gekregen met luchtwegen. Wat we doen is, we meten hoeveel je inademt, ja, hoeveel zuurstof, en we meten ook weer hoeveel eruit komt. Dat trekken we van elkaar af en dan weet je dus eigenlijk hoeveel zuurstof je lichaam verbruikt. Zal ik jou iets vertellen? Heb jij de briefing niet gelezen? Ja, kijk eens naar jouw borst aan, man. Ik heb dit gewoon weggehaald. Daar gaat je mannelijkheid. 24 jaar het laten groeien, hè? Hup, weg. Hup. Bas, wat we zo gaan doen is een VO2 max test met een ramp protocol. We beginnen gewoon op 0 watt. Hij gaat heel geleidelijk oplopen en het wordt gewoon zwaarder, zwaarder, zwaarder. Net zo lang als jij vol kunt houden. Ja, we houden, zoals je ziet met het hartfilmpje, houden we het hart goed in de gaten. Dus we krijgen informatie over de hartfrequentie en over het ritme en of er afwijkingen gebeuren bij het hart. En hij krijgt zo ook een masker voor en daarmee meten we de ademhaling. En dat geeft informatie over de gaswisseling en de manier waarop je ademhaalt. En dus daar halen we de omslagpunten uit en de VO2 max met name. Het is belangrijk om straks te gaan trainen om dat als leidraad te krijgen. Ja, zeker. Ja. Kom op, nu wordt het zwaar. Nu komt het mooie stukje eraan. Nu komt die verzuring. Hou vast, kom op. Kom op. Come on, hè. Ga door. Laatste stukje. Kom op. Oké, glas gaat eraf. Blijf fietsen. In beweging blijven. Ja. Stel, iedere week een tijd, hoor. Hoger dan we verwachten. We hadden 400 gemixt, we hebben 450 gehaald. Dus... Ik ben hier de enige met wedstrijdervaring. Ik ben rond mijn 15e ben ik begonnen met wielrennen. Bij rondjes in de buurt, bij mij thuis. En vervolgens ging dat steeds een stapje beter tot aan professioneel niveau aan toe. En in 2019 heb ik mijn laatste wedstrijd gereden. Ik kreeg toen te veel last van mijn huid. Dit is die huiduitslag, Bas? Ja. Kijk. En jeukt ook? Ja, het is een brandig gevoel. Alleen nu zweet ik door. En dan zeg maar trekt de jeuk weg. Ja, ik vind dat wel spannend. Omdat als ik daar last van krijg, geeft dat heel erg echt alsof het een brandnetel is. Dus het geeft heel veel jeuk en klachten. En dat maakt het plezier in de sport ook een stuk minder. Dus ik hoop dat het gewoon wegblijft en dat ik echt kan genieten van het sporten. Qua gezondheid was het de perfecte test. Geen afwijking aan de ademhaling of op het hartfilmpje of zo. In het begin was het heel lastig, omdat je hebt een bepaald niveau wat je altijd haalt. En dat haal je in één keer niet meer, terwijl je jongens om je heen ziet die nu prof worden. Nou, en dat is soms best wel lastig als je denkt van, nou, volgens mij was ik niet heel veel minder. Dus dat heb ik wel even moeite mee gehad, maar nu heb ik dat niet meer. Nu mag ik deze jongens proberen een wedstrijd uit te laten rijden. Ja. Mag ik de belofte opleiden? Ja. Mag ik meesterknecht zijn? Hoe ging die? Op zich niet slecht. Nee? Voor de tijd dat ik eigenlijk niks heb kunnen doen en niet getraind. Dat is niet gek. Er zijn natuurlijk wel veel verbeterpunten. Maar daarom zijn we hier ook aan begonnen.
Kijk, een 51 is gewoon een goede V2 max. En uiteraard, als je gewoon kilo's kwijtraakt, gaat het getal omhoog. Want het is net zoals het wattage per kilo, al die waardes die worden gewoon beter als je... Maar op de schaal van prof, hoe ver was het dan? Ja, 51, dan ben je een goed getraind amateur, maar dan ben je geen prof. Trek je longen vol, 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 vol. Knallen. En vol, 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 perfect. Ja, dat gaat goed hoor. Ah, je hebt echt je grenzen weer verlegd, joh. Ja, dat was ze gedaan, jongen. Nee, denk je dat je dat durft? Ja. Klein longetje? Ietsje aan de kleine kantje, ja, klopt. Oh. Wist je dat al? Nee. Ja, het is prima. Het is niet afwijkend, maar je hebt een longinhoud van ongeveer 90% van wat we verwachten. Je weet het te zeggen, hè? Kleine longen? Kleine borstkas? Dit is wel goed, maar net is minder. Beetje als jouw vetpijs staat. Madeline, die weet wel hoe ze echt alles eruit kan halen, hè? Gemiddelde longen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dat is na die tekorte hamstrings wel allemaal meevallen. Ja, dat is wel even dat komt er zeker, ja. Tak, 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 tak. Hou dat ritme vast. Kom op. Ja, we zijn nu zwaarder krijgen. Ja. Nu begin je te zien, zeg maar, qua conditie wat je verloren hebt. Het begin, dat gaat nog wel. Maar je ziet nu wel dat die hartslag snel omhoog gaat. Kom op. Alles eruit, zeg maar. Hop. Door. Oké, belasting gaat eraf. Blijf fietsen. Maak het goed door, trappen. Ja, dat weet ik niet. Even uittrappen. Dan voelt er nog veel meer, dat lukt niet. Veel dieper nog. Ik weet al zeker dat voor mij de grootste winst te halen valt in doorzetten en door pijngrenzen heen te gaan. Voor wat ik over of zo? Ja, niet veel of zo, maar voor mijn gevoel hield het gewoon te snel op, zeg maar. Ja, waar dan? In de been of in de adem of waar dan? Ja, of mentaal? Ja, dat kan ik niet meten. Ja, weet je, ik ben niet een pijnleider of zo die dat van zichzelf veel doet. Het schijnt wel een belangrijk iets te zijn in wielrennen, of niet? Ja, maar dat merk je bij jou. Bij jou denk je drie keer hij stopt en dan gaat hij drie keer door en nog harder dan je denkt. En bij mij denk je, nou, hij is bijna klaar. Oh, hij is al gestopt. Ik ben een mooi weerfietser. Ik heb hier geen verwachtingen van. We moeten voor de 300 gaan. 300. 300. Ja, 300. Dat inklikken gaat ieder jaar soepeler, hè? Ik moet het even bekijken, hoor. Maar ik denk dat we nu het omslagpunt gehad hebben. Nu komen we in de laatste fase. Ademarbeid neemt toe, hoor. Dat hoor je ook. Hij gaat nu echt hijgen. Kom aan! Alles eruit. Bijna op de 3,25, kom aan. Oké, het last gaat eraf, blijf niet zeggen. In eerste instantie is het eigenlijk gewoon een experiment. We gaan leven als een prof en we gaan alles aan de kant zetten om te kijken hoe ver we kunnen komen. Met name hoe ver ik kan komen als totale beginneling in het wielrennen. Oh, tijd voor zuuring mijn bovenbeen, jongen. Heel goed. Heb je een bedoeling? Nou goed, voor mij zit er eigenlijk nu gewoon twee uitdagingen. De vorige keer was het vooral kracht bijkomen en conditie opbouwen. Ja, ik kom op een V2 max van 52. Dat is het hoogste van ons alle drie, hè? Nice. Ja, nu komt er ook een stukje techniek bij en het echte koers, het rijden in de peloton. Ja, dat gaat allemaal nieuw zijn. Dus die testen zeggen van mij nu nog niet zoveel eigenlijk. Dit zijn de normaalwaardes voor een V2 max waarde. Kijk, wat je hier ziet is, dit zijn leeftijdscategorieën. Ja. Jullie zitten natuurlijk alle drie in deze categorie. En dit zijn de percentielen. Dus de beste 1% zit boven de 60. De onderste 1% zit rond de 26. Nou, jullie scoren allebei, of alle drie, 51, 52. Dus dan zit je zo bij de beste 20, 15% van je leeftijdscategorie. Ja, dus in de basis prima om mee te starten. En dat is best wel een goed uitgangspunt, maar dat betekent nog niet dat we er zijn. We moeten nu echt heel hard gaan trainen en leven als een prof. Vanaf nu weer iets minder van dit en iets meer van dit. Goedemorgen. Vandaag beginnen we weer met trainen als een prof. En dit keer voor onze wielerwedstrijd. En gisteren gaven ze dus al sneeuwvoorspelling op. En ja, dat is geen fiets, dat is een slee. Dat gaat er niet worden, denk ik. Jojo. Yo. Dat is lekker, hè? Zo'n eerste trainingsdag van Tour de Titan met Cycling Team en dit weer. Ik ben even het fietspad aan het ontdekken. Heb je hem al gevonden? Nee. Ik ben vanochtend begonnen met yoghurt. Ik heb dus ook zo'n groene rotsmoothie gehad. Heel vies. Voor mij is het ook een beetje confronterend, want ik woonde sinds een maand met drie vrienden samen.
dus dat is even een omschakeling. Ik zie trouwens dat de hele week blijft sneeuwen, dus ik weet niet hoe we dat gaan doen dan. Nou, ik zag wel dat Wilbert zit weer in Spanje met zijn nieuwe ploegie. Wilbert heeft een transfer gemaakt, hè? Ja. Van Tour de Tietema naar het oude Sunweb team. Hoe heet het nu ook alweer? DSM? Ja, team DSM. Oh, we kunnen wel even bellen. Misschien heeft hij nog wel een goed advies voor ons wat we kunnen doen in deze barre tijden. Ja, hij gaat alleen maar zeggen dat we niet moeten aanstellen en dat we gewoon moeten fietsen. Je hebt toch een tax? Yo, so get it. Confronterend, man. Hallo jongens, coach Wilbert hier. Nog van harte gefeliciteerd met de transfer, hè? Gefeliciteerd, coach. Maar ik ben jullie natuurlijk niet uit het oog verloren, hè? Is dat zo? Wat voor neppe teams achtergrond heb jij daar zitten, man? Ja, kijk, jullie denken natuurlijk dat ik een soort fake-account heb, maar ik zit hier in Spanje. Heb je nou ook verwarmde zwembaden, Wilbert? Nee, het water is koud. Joris Nieuwhuizen, onze crosser, gaat elke ochtend gaat hij hier eventjes een dompelingetje maken in het water. Schijnt goed voor het karakter te zijn, dus dat kun je nog wel gebruiken, Josse Wester. On the burn, man, coach. Let me put some ice on it. Wat vind je eigenlijk van het idee dat we volgend jaar met Devin en Josse de koers ingaan? Op dit moment? Ja. Ik vind het een heel slecht idee. Ik heb gisteren de resultaten gezien van de sportarts op Papendal, Laurens. Maar, was niet gek, hè? Waar zullen we het eerst even over hebben? Over de kilo's? Over de VO2 max? Of over de vermogens? Zeggen jullie het maar. Waarom kijken jullie allemaal naar... Wat vond je een zware test? Bas, was het een zware test of was je te zwaar voor de test? Allebei. Ja, nee, ik ben gewoon die kilo's uit het oog verloren. Teleurgesteld. Zwaar teleurgesteld ben ik. Hebben we zo goed getraind richting die Ronde van Vlaanderen. En dan is het nu weer helemaal... Het kalf is weer helemaal verdronken. Ja. Werk aan de winkel, Bas. Dan heb je wel 450 watt getrapt in die remtest. Maar... weight is power, dus voorlopig ben je nog niet sterker geworden. Maar heb je het vooral met gewicht gedaan, dus aan het werk. Josse, we hebben een probleem. Ik heb geen bloedgegevens van je. Oh, ik zou niet weten dat het komt. Misschien zijn ze kwijtgeraakt. Kwijtgeraakt, moet ik er nog even achteraan bellen? Of, Ja, kan gebeuren, hè. Foutjes menselijk. Wat vind je van de challenge dat ik tenminste één wedstrijd moet gaan finishen dit jaar? Het ligt eraan op welk niveau. Laatste niveau? Die mannen rijden hard, hoor. Oh, nou, dit is maar een parcours uitzoeken waar niet te veel bochten in zitten. Waar je gewoon mee kan rijden, dan zou het misschien nog wel kunnen. Beetje goed traind, uiteraard. Okay. Tot snel, Wilbert. Hoi, hoi. Wilbert, we komen eraan. Bas is gestopt. Tering, wat rijden die dames hard. Steun onze missie en word meesterknecht van ons team. Hoe? Ga naar tourdetietema.nl en ontvang het unieke meesterknechtpakket. En oh ja, vergeet vooral niet te liken en te abonneren op dit kanaal. Doei doei!